Kijkers, Botlek TV, Link Media. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, afhankelijk van wanneer u kijkt. We zijn neergestreken in Hekelingen in het dorpshuis. En langzaam maar zeker druppelt het hier vol. U hoort al geroezemoes. Er is wat aan de hand hier in Hekelingen, gemeente Nissewaard. Naast mij zit Carla. En Carla gaat zichzelf zometeen nog eventjes goed voorstellen. Ze zit hier niet voor niets. Nee, ze zit hier omdat ze midden in een organisatie zit die bezig is, waarvoor we hier zijn, een grote reunie van de wijk Molenwei in Spijkenisse. Ja, en daar staat wat te gebeuren, is het niet, Carla? Ja, zeker. Ik zit met een grote glimlach op mijn gezicht van al de mensen die binnenkomen. Allemaal, ik herken ze gewoon allemaal natuurlijk vanuit mijn jeugd. Vele heb ik jaren niet gezien. Ja, en dat is natuurlijk het leuke van zo'n reunie. Dat maakt het ook de moeite waard om zo'n reunie te organiseren met elkaar. Ja, want de Molenwei, dat is een naoorlogse wijk, een nieuwbouwwijk destijds. Echt achter de molen van Spijkenisse, ingeklemd tussen de Groene Kruisweg en de Stationstraat. Die gaat verdwijnen. Helemaal, Carla? Gaat die helemaal plat? Nee, hij gaat niet helemaal plat. Alleen de huurwoningen, die worden afgebroken. De woningcorporatie die is heel lang aan het dubben geweest van ja, wat moeten we doen. Want het is natuurlijk toch een wijk die 70 jaar oud is. Een aantal woningen zijn niet onderheid. Er zijn verschillende aannemers geweest die wijk gebouwd hebben. En bij één aannemer is er helemaal niet onderheid. En bij de andere aannemer stukken waar eerst altijd een sloot heeft gezeten. Die stukken zijn dan wel onderheid. Maar ja, je ziet gewoon, de woningen zijn aan het wegzakken. Ze zijn slecht geïsoleerd. En ja, daar zou gewoon een vermogen bij moeten om dat weer helemaal op te knappen. En dan zijn het nog steeds hele kleine woningjes die eigenlijk niet meer volgens de huidige normen voldoen, zeg maar. Ben jij daar zelf geboren, Carla Verheij, toen nog, hè? Ja, ik ben daar geboren en getogen. Zoals eigenlijk bijna alle mensen die hier op de reunie zijn. Want we hebben de mensen uitgenodigd die vanaf 1951, toen was die wijk daar, die is daar ontstaan, tot 1970. En die mensen, ja, die kinderen, die zijn daar allemaal zo'n beetje geboren. Het was echt een wijkje voor mensen, voor de arbeiders van Spijkenisse. Dus VG die had een aantal woningen bij de gemeente geclaimd van joh, ik wil voor mijn werknemers woningen hebben. Spijkstaal had je toen, Van Bodegom, de betonfabriek was er. En zo was er eigenlijk behoorlijk wat industrie. Jouw ouders, die kwamen ook uit de industrie? Of? Mijn vader heeft bij VG Motoren gewerkt. Daar werkte hij toen hij daar kwam wonen, zeg maar. En die komt ook uit deze contreien vandaan. Mijn vader komt uit Zuidland en mijn moeder kwam van Geervliet. Was het een leuke wijk om als kind op te groeien, te spelen, et cetera? Ja, het was echt een hele fijne wijk, omdat het gewoon, ja, het was beschut. Je lag, het was goed afgebakend tussen dijken, zeg maar, en de Stationstraat, Noordeinde en wat dan nu de Schenkelweg is, zeg maar, geloof ik dat die heet. Nee, ja, ik weet niet. Maar in ieder geval, het was heel beschut en iedereen kende iedereen. Je speelde ook allemaal nog op straat, dat deed ook iedereen. En ook 's avonds nog, want dat was natuurlijk spannend als het zo schemerde. Dat was leuk en dan, je werd ook gewoon geroepen. Kom je naar binnen, die moest naar binnen, dan moest die naar binnen. En eigenlijk was het wel zo van, dat er vaste tijden waren. Als ik uit school kwam, dan dan ging ik even wat drinken en dan zei ik nou, en dan ging ik spelen. En dan moest ik 5:30 buis thuis. Ja, als de lantaarnpalen aangingen, moest je naar binnen komen? Zeker ja. Als de lantaarnpalen aanbinden, dan was het klaar, ja. En nou sloopt daar een moordenaar rond, hè? Je hoort hem alleen goed aankomen, toet toet, want de moordenaar, het trammetje vanuit de Rozenstraat Rotterdam, naar Hellevoetsluis, naar Den Briel, via Hoogvliet, Roon, alle stations werd aangedaan. Heb je zelf nog het trammetje gepiept of heb je er nog mee gereden? Ik was toen best wel klein, want ik was 6 jaar toen de tram gestopt is, zeg maar.
Maar ja, het was wel altijd leuk om in de buurt van die tram te spelen. En het was bijvoorbeeld heel leuk om steentjes op de rails te leggen. Wat eigenlijk bloedlink is achteraf gezien natuurlijk. Maar ja, dat soort dingen, dat deden we dan. En dat was gewoon heel leuk. En die tram, die hoorde erbij. Je hoorde hem altijd. Maar je hoorde ook de Spijkenissebrug. Als ze midden in de nacht de brug omhoog moest of zo, dan hoorde je die bel van de brug. Ja, dat was dan de oude brug, hè? Gemaakt in 1904. Inmiddels door een nieuwe brug die altijd omhoog staat, vervangen. Ja, waar woon je nu zelf? Ik woon nu zelf nog steeds in Spijkenisse. Ik woon in Vogelenzang Noord. En nog steeds met volle tevredenheid, eigenlijk. De organisatie die hebben we met z'n drieën gedaan. Eerst kwam Joke Hoogvliet. Die kwam naar me toe. Die zei, joh Carla, want Joke woont nog steeds in de Molenwei. Okay. En ze zegt, joh, ze gaan hier de boel afbreken. Toen had ik het nog helemaal niet gehoord. En kunnen we niet wat organiseren? Nou, dat vond ik wel leuk. En daarbij hebben we dan Kees Aert betrokken. Want Kees Aert die zit ook altijd in de oudheidskamer. En die is in dat soort dingen ook altijd heel erg geïnteresseerd. En het is gewoon een jongen die goed kan organiseren. Dus die wilden we er graag bij hebben. Vandaar dat we het met z'n drieën opgezet hebben. En Kees Aert heeft de communicatie tot stand laten komen bij de deelnemers met e-mailadressen. En die heeft aan iedereen gevraagd om foto's in te leveren. En toen had hij op een gegeven moment zoveel foto's dat hij dacht, ik maak daar een PowerPoint-presentatie van. Ik voel hem al aankomen, heel voorzichtig, ja? Ja, ja, ja. Nou, en die PowerPoint-presentatie die kan je natuurlijk wel één keer laten zien op je reunie. Maar dan ziet iedereen maar een klein beetje of de helft niet. En als je 400 foto's hebt, ja, en 10 seconden per foto. En Kees Aert heeft er een hele mooie presentatie van gemaakt. Huisje ruim op, noemden wij dat altijd. Dus woonde je op Molenlaan 22, dan werd het gezin. Die foto krijg je dan te zien. Maar je maakt het wel spannend voor de kijkers. Ja, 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 ja. Wat gaat het worden? Nou, omdat we niet allemaal die presentatie kunnen kijken, hebben we bedacht, we zetten het op een USB-stick. En dan krijgen die mensen dat allemaal mee naar huis. Want ook als je zelf niet zo vaardig bent met de computer, er is altijd wel iemand die dat voor je kan doen. Een zoon of een dochter of een kleinkind of een buurman. Of daar kan je wel mee geholpen worden. En dan heeft iedereen, die krijgt dus de PowerPoint-presentatie mee naar huis op een USB-stick. En dat is gesponsord door Maasdelta. Nou, hartstikke mooi. Ja. Maasdelta is ook de woningbouwcorporatie van wie de meeste huurhuizen zijn. Ja, ja, alle huurhuizen. Alle huurhuizen die vallen onder Maasdelta. Als straks alle mensen, want ze lopen achterlangs bij Roel van Deursen achter de camera. Als iedereen dadelijk binnen is, hoeveel mensen zijn er dan? Hoeveel verwacht je? Dan zitten we rond de 200 mensen. Er waren iets van 186 inschrijvingen, geloof ik. Ik heb de laatste paar dagen niet bijgehouden. Dus dat zal rond de 190 zijn, zo. En er zijn dan wat mensen die begeleiding nodig hebben. En die begeleiders zijn er dan bij. Ja. Heb ik even stiekem gekeken op de lijsten. En volgens mij zijn de meesten nu al zo'n beetje binnen. Nou, u hoort het. Carla de Rooy Verheij van Rooy. En je gooit er een kwartje in en er komt een Rijksdaal eruit. Een paar weken geleden ben ik gevraagd van, zou je op zondagmiddag aanwezig kunnen zijn bij de reunie van de Molenwei? En het is een wijk, degenen die mij kennen weten waar ik vandaan kom, want ik kom uit de Oranjebuurt. Ja, dat is het wijkje ernaast natuurlijk. Maar ik had wel vrienden in de Molenwei. Ik heb heel vroeger, en ik weet niet of die aanwezig is, ik schat in van niet, want hij woont volgens mij in Engeland. Kees Knops, die zat bij mij in de klas. Ik zag net ook een mooie foto van een achterhaalschool. Dat was een beetje de concurrent, zeg ik er maar gelijk bij. Want ik zat op de Oranje School. Zijn er ook mensen die op de Oranje School hebben gezeten? Kijk, oké, gelukkig. Goed. Maar het was een mooie tijd. En de jaren 50 heb ik dan net niet meegemaakt. Want ik ben van een lichting van 1965. Maar de Oranjebuurt koester ik, maar ook de Achterhaalwijk, de Vogelbuurt moet ik dan eigenlijk zeggen. En uiteraard ook de Molenwei. De oude historie van onze stad.
En we zijn natuurlijk een aparte stad. We zijn geen Vlaardingen met een ruime historie, Brielen of iets dergelijks. Maar dit moeten we wel koesteren. En die oude foto's vind ik prachtig om te zien. Maar voordat zoiets, en ik zie al heel veel boekjes en foto's ook daar voor me liggen, maar voor zoiets tot stand komt, heb je altijd mensen nodig die in die organisatie willen gaan zitten om dit allemaal mogelijk te maken. En mag ik naar voren halen Joko Vliet, Carla Vrij en, ja, je mag gelijk weer naar boven komen, Aart-Jan van der Meijden. Mag ik een heel groot applaus voor deze mensen? En het verzoek was, zou je ze in het zonnetje willen zetten met een bloemetje? Nou, een bloemetje is natuurlijk snel geregeld. Dus die ga ik nu vragen aan Marina, die staat ook achter mij. Werkt bij de gemeente, helpt heel veel bewonersorganisaties. Wil jij de bloemen als eerste even uitdelen? Ik zei net, ik heb nog wat extra bij me, Carla. En wellicht heb je het al. Dat zou kunnen, want ik sta hier natuurlijk ook met mensen die de oude historie kennen. Marina, je mag ze alle drie in één keer geven. En dan vraag ik aan Kees Aart, want jij hebt je bloemen al weggelegd, om hem even open te maken. Dan hoeven Carla en Joke dat niet te doen. Dan zien ze dat vanzelf. En ik denk allemaal dat we het herkennen. Voor de dorpskerk staat een prachtig standbeeld, de omroeper. En die hebben we ook in miniatuur. Dus ga lekker met elkaar aan tafel. Ga lekker genieten, praat lekker bij. En wissel ook mailtjes uit of mailadressen uit en andere dit soort dingen. Dus ga er lekker van genieten. Dan geef ik het woord weer terug. Alsjeblieft. Dankjewel Jan-Willem. Ja, en misschien dat heel veel mensen het niet weten, maar mijn overgrootvader, Aart van der Meijden, die was in 1925, was die dorpsomroeper. Dus wat kan het een mooi cadeau zijn. Een verhaaltje, dat wil ik toch even citeren. De Molenwee was in die naoorlogse periode een nieuwe beschutte en veilige wijk. Er woonden voornamelijk jonge gezinnen. De sociale controle en saamhorigheid was erg groot. Iedereen kende iedereen. Het was een hechte gemeenschap. En we zijn nu zo'n 75 jaar verder. Voor veel mensen, met name onze ouders, hebben we bijna allemaal afscheid moeten nemen. En van ons zijn de meeste de gepensioneerde leeftijd gepasseerd. Ik denk dat Carla precies beschreef hoe het was. En dat die saamhorigheid de reden is dat er vandaag zoveel mensen hier naar deze reunie gekomen zijn. Joko Vliet die heeft de tafelversieringen gemaakt. Ik weet niet of dat al opgevallen is. Daar kom je alle straatnamen weer even tegen. Hans van Bodegom, u weet wel, van de garage. Die draait hier de muziek vandaag. Vergeet vooral uw USB-stickje niet mee te nemen. En ik wens u allemaal een hele, hele, hele leuke middag. Allemaal meezingen. En Mini Barendrecht staat hier natuurlijk ook met prachtige foto's. Ja, daar komt ie. Ik weet een heerlijk plekje brand, daar waar die molen staat. Waar ik mijn allerliefste woon, waarvoor mijn hartje staat. Ik sprak haar voor de eerste keer aan Doever van de Vliet. En sinds die tijd kom ik daar weer, die plek vergeet ik niet. Daar bij die mooie molen, daar woont het meisje waar ik zoveel van hou. We gaan nog eventjes kijken en nog iemand voor de camera halen. Naast mij, ja,
het staat al prachtig op zijn naambordje, Aardversteeg. Maar daar zijn er nogal wat van. Niet alleen van de verstegen, maar ook van de aardverstegen. Jij bent de achterkleinzoon van ooit wat de kolenboer was hier in Spijkenisse, is het niet? Dat is de allereerste aard of ergens een tussen... De enige echte aardversteeg. Bescheiden als altijd. De kleinzoon van de oude kolenboer. Dat bedoel ik, de kleinzoon. Nee, oké. Okay. Ja, goed, maar dat komt omdat je er nog zo jong uitziet. Dus, ja. Die andere is een namaak, dat is Aard Dirk Versteeg. Aard Versteeg, jij hebt niet in de Molenwei gewoond, in die wijk. Maar jij hebt er eigenlijk recht tegenover heb je er gewoond. Ja, wij grensden aan de Molenwei, aan de Stationstraat, hadden we de kolenhandel. Ja, en die grens aan de Molenwei. En ik ben eigenlijk met al die mensen, jongens, in de Molenwei opgegroeid. En, het pand staat er nog steeds? Ja, het pand staat er inderdaad nog. Dat zijn inmiddels allemaal verbouwd tot woningen. En ja, dat is een gewild pand, want er is weinig te koop. Ja, heeft ook nog een tapijtenhandel heeft erin gezeten en heeft allerlei functies gehad. Maar toch wel mooi dat een van de weinige oude boerderijen, huizen, nog of een woonstee is het eigenlijk, dat het behouden is gebleven. Als je daar nou eens voorbij rijdt, loopt, krijg je dan een déjà vu? Ja, dan komen er altijd wel bij mij herinneringen op aan de oude kolenzaak. Wat we daar dus allemaal gedaan en beleefd hebben met elkaar. Als familie eigenlijk. Want de kolenzaak bestond uit vier broers, zeg maar, die de kolenzaak runden. Ja, en wij deden daar vroeger ook van alles als kleine jongens natuurlijk. Wij pakten zakjes kolen in en we gingen mee later in de olie. En we hielpen wij alles en nog. Want dat moest van de oude opa natuurlijk, hè. Ja, maar je bent toch eigenlijk een beetje weggevlucht uit de kolenhandel. Want ik heb samen met hem niet achter in de C10 gezeten, maar aan de voorkant. Dat is wel heel bijzonder voor twee boefjes van vroeger. C10, dat is dus de surveillancewagen van de politie Rotterdam-Rijnmond. Oud politieman. Waarom niet in de kolenhandel gebleven? Nou, er was geen toekomst meer in de kolenhandel. Hè. Dat was alle... Brandstoffen gingen eigenlijk over op olie en later is dat allemaal gas geworden. En toen hebben ze dat nog geprobeerd natuurlijk op te vangen met de verkoop van benzine. Maar ja, dat was voor ons ook geen toekomst meer. En het bedrijf bestond natuurlijk allemaal later, dat waren broers die het bedrijf hadden. En dat zou het neven worden. En ik denk niet dat dat echt een toekomst zou hebben. Jullie keken dus als het ware de wijk in. Hoe was dat om daar op te groeien in die omgeving? Want je had vriendjes, vriendinnetjes misschien wel in de wijk. Nou ja, ik heb daar hele goede herinneringen aan. Ik ben met heel veel mensen die hier nu aanwezig zijn opgegroeid. Ik heb ermee gevoetbald. We voetbalden altijd in de speeltuin met elkaar. Die had je daar. Ja, en je hebt er altijd wel beelden bij gehouden. Het is altijd voor mij een goede herinneringen geweest. Ik heb daar een goede jeugd gehad. Gaat het aan je hart dat het verdwijnt? Ja, ik vind het wel weer jammer dat er weer een stukje oud Spijkenisse weggaat. Want er is al zo ontzettend weinig over. En want we moderniseren natuurlijk alles, maar ik vind toch wel dat die oude panden ook wat hebben. En wat mij betreft hadden ze het ook kunnen renoveren, maar ik ga daar niet over. Je bent op een gegeven moment naar Simonshaven verhuisd. Woon je daar nog steeds of ben je weer terug op het oude nest? Ja, je weet eigenlijk te veel van me, Joop. Ik heb inderdaad in Simonshaven 35 jaar gewoond. Maar doordat ik in een huis zat wat toch ongemakkelijk was en ik toch wat mankement ga vertonen, ben ik weer naar Spijkenisse gewoond en verhuisd. Dan zit ik in een makkelijkere woning, zeg maar. Mooi. Nou, er zullen ongetwijfeld wat vriendinnetjes van je vroeger zijn. Ik zag je er net al, ik moest je al wegplukken uit een groep van vier vrouwen. Ga lekker terug, geniet ervan. Prachtige reunie. En we zien elkaar ongetwijfeld wel weer. Oké, nou. Aard Versteeg.